feest in Ljouwert met een haardral voor Tju de Paula. Maar die schreeuwt het succes daar aan zijn coach. De coach die doet gewoon alles eraan om ons gewoon echt klaar te tonen eigenlijk voor de play-offs. En we zitten nu in de finale. Het is echt, ik heb eigenlijk echt geen woorden voor. Het is ongelooflijk. En, ja. Het trainersduo van Den Bosch. Hier van zelfs goede hoop naar die romme-oerwinning 2 dagen eerder. Maar het is Ares wat van de eerste tel het wedstrijdbeeld bepaalt. Met deze score komen ze al op een 4-0 voorsprong. Maar het is vooral Tju de Paula die het gouden handen had met de triepunters. Want in dat eerste kwart rekkert hij alles wat hem heen gaat vol in de roos. En dat betekent een heel groot gat. 18 punten verschil na 10 minuten. Dat die 3 punten vielen en dat het 3 punten regende eigenlijk bijna. Dat was een feestje en dat zorgde er eigenlijk voor dat we wat meer ruimte kregen ook daar. Daardoor moesten ze 3 punten gaan verdedigen en daardoor konden we ons spel gaan spelen en konden we wat met meer tempo gaan spelen. Dus ja, dat het team zo reageert is fantastisch. Het blijft crescendo gaan voor Ares, wat die grote voorsprong heel goed consolideren kan. Het publiek weet eigenlijk bij het skoftal dat het goed zit. Al is het Den Bosch wat ook een hele knappe 3 punten nog in de maak had. Want in de allerlaatste seconde bad dit. En is het verschil een beetje draaglijker. Maar de supporters van Den Bosch die weten het al lang. Den Bosch wordt hier uitschakelen terug een heel sterk Ares. Het speelt de beste wedstrijd van het seizoen. Wat een moment. En gaat voor het eerst naar de finale om de landstitel. En dan kan eindelijk de remmen los. Ik moet zeggen, het team was heel relaxed. Maar dat we op deze manier reageren, dat is om super trots op te zijn. Ares dus voor het eerst in de finale serie in Leiden. Komende woensdag is het eerste duel van de best of 7. 1, 2, 3.